zorgboerderij die houdt de mogelijkheid voor mensen die net in de commerciële wereld direct een plak vinden. Om hier toch werkervaring op te doen, zonder dat het druk is. En je vindt ze een plak, krijg je zelfvertrouwen en dan krijg je eigenwaarde. En dan hoeven we net te produceren. Dus als er joert heer op het land leidt, dan hoeft het er mooi net oud. Want wij hoeven daar net van te leven. Jacob, dat is niet goed. Ja. Ik ken al dat zo'n er even bij. Zet ik een kronen deel, ik zet hem in de kronenschip. Trekken ze niet altijd zo'n op. Ja. Dat zou ook niet worden. Soms moet ik wel eens de cavia-skimmeid of de hokkenskimmeid van de geiten en zo. Of van de kaninen. Of van de paarden. Kom maar die kant op. Ja, doe maar. Die net? Ja, kom maar. Altijd maar die kant op. Ja? Kun je helpen? Chef, op helemaal. Ja, gooi maar voor de snut. Oh, goed. Dat is even rustig. Ja. Komt het varken dan vandaan? Nou, ons huis. En dan gaan we zorgen, kleine biggetjes enzovoort. En dan gingen we op vakantie. Maar gingen we, die beep past niet in de kombak. En daarom heb hij het naar de boerderij gebracht. Kijk, dit zijn de 3 eieren. En dan gaat altijd de kip altijd broeden. En als de haan komt, die ga ik het eventjes kennis maken of vrijen. En dan gaat hij op het kuiken komen. En als er geen kuiken komt, kunnen we eieren en die gaan we bakken. En wat vind je het mooiste om te doen? Alles hoor. Alles hoor. Hoe is net te rekening, hè? Wat vind ik het leukste? Daar hoort net zo van. Nee. Op de boer vind ik het leukste. Ja.